Van harte welkom in het Nationaal Carnavalsmuseum, oftewel het Oeteroms Gemeentemuseum. Ik zal u een kleine rondleiding geven door ons mooie museum. Bert van Heesig wel is het leukste museum van de Bos en Omstreken. Ik zal een klein stukje vertellen over eigenlijk een beetje het ontstaan van carnaval. En dan gaan we gelijk naar het begonnische gedeelte, wat dat eigenlijk het item voor de dag is. Nou, het ontstaan van carnaval, hoe is het nou eigenlijk allemaal eigenlijk een beetje begonnen? Nou, het zijn eigenlijk de rituelen die vroeger werden gedaan voor de overgang van de winter naar de zomer. Je moet het natuurlijk zo zien, vroeger was de winter een hele moeilijke periode voor de mensen. Er was natuurlijk weinig te eten, er was een hoop kou, een hoop ellende en een hoop dingen meer. Er was ook geen enkele vorm van communicatie. Kijk, wij konden vroeger eens kijken, als Piet Paulusma kwam, van kijk wat het weer deed. Vroeger kon het natuurlijk niet. We hadden geen tv, we hadden helemaal niks. Je moet eigenlijk zo een beetje zien, toen de mensen vroeger uit de grot kwamen, ze hebben duizenden jaren geleden. Want niemand weet hoe precies toen toekje natuurlijk. En je kwam buiten en de zon scheen, dan had je zoiets van, nou prima, je kon de dag wel door. Lag er nou een meter sneeuw, had je natuurlijk een klein probleem. Wij konden van tevoren al extra eten of extra kleding in huis halen. Die mensen werden natuurlijk compleet overvallen door wat ze buiten aantroffen. Dus wat gingen ze dan doen? Ze dachten, nou, misschien als ik hard begin te roepen, als ik een vuurtje begin te maken, als ik een masker opzet, als herrie maak, dan gaat het misschien wel over. Nou, als je het lang genoeg volhield, dan ging het ook over. Maar dat was het inmiddels de lente. En dat is eigenlijk een beetje het ontstaan van de carnaval. Mensen probeerden door rituelen te bedenken, net zo lang doorgaan tot inderdaad het de winter weg was en dus de lenteperiode kwam. Het was natuurlijk een veel betere periode voor de mensen als het nu was. Dat is eigenlijk een beetje het ontstaan van het feest zoals later carnaval geworden is. Dan maken we eigenlijk een hele grote stap, want dan gaan we eigenlijk van de rituelen gaan we gelijk naar het begonnische toe. Want dat is natuurlijk een paar honderd jaar later nog erbij gekomen. Nou, de minst bekende vorm is het bergcarnaval. Dat ziet er zo een beetje uit. Kenmerken zijn natuurlijk de grote bellen. Dat is terug met het ritueel van het herrie maken, was het eigenlijk een beetje begonnen is. We hebben natuurlijk het meest bekende is het Rijnlandse carnaval. Natuurlijk Duitsland en omstreken eigenlijk de meest grootste vorm van carnaval. We hebben natuurlijk ook nog het Zuid-Amerikaanse carnaval aan die kant. Grote verschil is natuurlijk de kleding, maar heeft natuurlijk met de temperatuur te maken. Geen prinscarnaval, maar een samba koningin. Dat is natuurlijk de grote afwijking met andere carnaval. En dan hebben we het begonnische carnaval, dat is eigenlijk het kleinste gedeelte van het carnaval. Kijk, eigenlijk in de middeleeuwen, zo rond 1300-1400, dan komt eigenlijk het woord vastenavond, zoals vroeger het carnaval eigenlijk heette, komt in de boeken voor. Dat kunnen we zien aan deze tekenen hier allemaal staan. Dit zijn allemaal objecten die uit de archieven van de stad Den Bosch komen. We hebben hier bij wijze van spreken een gedeelte wat uit de boeken van de Sint-Jan komt. We hebben hier stukken bij wijze van spreken van de hoogschout, die destijds een waarschuwing afgaf van jongens, als jullie vastenavond gaan vieren, dan staan daar boetes op. Dat zijn allemaal stukken die vroeger uit de archieven van de stad Den Bosch kwamen. Die waarschuwing van de schout bij wijze van spreken, die werd ieder jaar hoger. Met andere woorden, mensen hielden zich er niet aan, gingen toch carnaval vieren. De meest belangrijke persoon in de middeleeuwen destijds was bisschop Godschalks. Omdat er een heleboel excessen waren met het carnaval, er gebeurden dingen waar hij zich niet in kon vinden, heeft hij een brief gestuurd, een circulaire aan de geestelijke en gelovigen van de stad. Dat heeft hij gedaan in 1881. Toen heeft hij gezegd, nou, er gebeuren zoveel dingen waar ik me niet in kan vinden, we gaan eigenlijk het hele feest gaan we afschaffen. Dat is eigenlijk een heel belangrijk document geweest, want naar aanleiding van dat document zijn er een aantal notabelen van de stad Den Bosch bij elkaar gaan zitten. Die hebben bij zichzelf gezegd, nou, het is eigenlijk doodzonde als we het feest laten verdwijnen. Dus ze moeten er iets op bedenken. Wat hebben ze toen bedacht? Ze hebben toen het spel Oeteldonk bedacht. Want Oeteldonk is een spel. Oeteldonk is het spel van de omgekeerde wereld. Oeteldonk is een dorp. In Oeteldonk worden alleen maar boeren en duskers. Daar komen ook alle boerenkielen vandaan onder andere. Er was dat jaar gelijk al een optocht. Maar een aantal maanden later, in oktober 1882, toen is de Oeteldonkse club opgericht. Een aantal notabelen die toen met het spel zijn bedacht, die zijn er nog steeds. Die hebben we aan deze kant. Ze dachten destijds, er moet een burgemeester komen. Die burgemeester kreeg de naam Peer van de Muggenheuvel tot een Boppert. Een Boppert is eigenlijk een beetje een soort lomperik. Het is eigenlijk een soort opperboer. Het staat eigenlijk boven de mensen. Hij draagt een burgemeesterspak wat tot laat in de jaren 60 gedragen is. Officieel hoort er nog een sabel bij en een ambtsketting. Maar Peer is in functie, want het is 11-11 geweest, dus die spullen heeft hij momenteel in bruikleen. Een paar maanden later, na het carnaval, komt het weer terug in het museum. Ze vonden dat er een wethouder bij moest komen. Die kreeg de naam Kees Minkels. Hij draagt ook weer een pak, wat destijds door een wethouder niet uitgedragen werd. Een beetje somber pak in zwart. Ze vonden dat er een
veldwachten bij ons komen, driekwak aan. Kenmerk voor driekwak aan zijn zijn hoge witte boorden. Die rol werd destijds gespeeld door iemand van de familie Stolzenbach. En tot op dit moment speelt nog steeds iemand van de familie Stolzenbach speelt die rol van driekwak aan. Het is niet steeds van vader op zoon gegaan, ook als ik een kleinzoon, maar nog steeds iemand van de familie Stolzenbach. Hij heeft ook weer een zoon, dus ik neem wat hij het laat weer over kan nemen. We hebben hier een gemeenteraad, die zijn eigenlijk later pas bijgekomen. Ik dacht eind jaren 90. Dat heeft ermee te maken, vroeger had je hier uiteraard een raad van 11. De raad van 11 is op een gegeven moment is die opgegaan in de ministerraad. We hebben dit kostuum gekregen met wat grijs tinten. En uiteraard de rode kleuren, de rode gele tinten erbij. We hebben moeder Hendrien. Hendrien is de huishoudster van Peer van de Meugenheuvel. Die woont bij Peer van de Meugenheuvel. Belangrijke taken wat ze doet, sokken stoppen. Aardappelschillen, voor de kippen zorgen. Dat zijn heel belangrijke taken die zij dus voor Peer moet uitvoeren. Eén keer in de 4 jaar, dan mag zij met Peer van de Meugelen mee zonder smiddags in de koets. Mag ze naast hem zitten. Dat heeft ermee te maken dat het schrikkeljaar is. Dan heeft ze 1 dag over. Weet ze niet wat ze moet doen en mag ze met Peer van de Meugelen even mee. Een aantal bekende figuren in het bos heeft die rol gespeeld, want het wordt al door een man gespeeld. Onder andere Frans Fenix, daar heb je hier een mooie afbeelding van. Die bijna 11 jaar die rol van Peer van de Meugelen gespeeld heeft.